Top. In principe is het hetzelfde als Stijn de Medium wat die moos ik doet. De meesten gaan op de kuieren, hè, door het bos. Ja. Dat doen wij ook eigenlijk. We kuieren door het bos, maar we doen er zo direct naar bij. En we sport. Nou, wat een mooie kruis dat. En wij zijn van de adel uit Elburg en uit Kampen. En we zijn uitgenodigd door heer Hendrik II van Starem tot Starem. En wij komen hier even meeschieten in zijn boogschieteronde. Dit hem, hè? Ja. Kijk voor Willem, lachen! Alweer, ik lach de hele tijd op. Dan lacht ik me nooit. Ik ben wel serieus met mijn vak bezig, vriend. Hey. We zijn van adel en natuurlijk de heer geeft de jonkvrouw natuurlijk een hand en begeleidt haar in een wedstrijd. Ja, goed, dat zijn zo protocollen uit de middeleeuwen. Ja. En dat houden we vast vandaag. Maar dan lopen ook maar de uiteenlopende types op zo'n dag rond. Ja, het is een schakering van mensen. Ja. Maar ze hebben allemaal hetzelfde doel, hè? Gezellig bezig zijn. Maar wat vind je nou mooi om zo'n weerloos beestje dan om vier te knallen? Nou, het is gewoon leuk om gewoon te schieten en dan raak te schieten. Dat is wel leuk. Het is de oerinstincten. Ja? Het is vrij, het gaat eigenlijk om de vrije door het bos heen wandelen. En dan voelt u zich weer een echte man. Hoe bedoel je dat? Nou, u zegt zo'n oerdrift komt er boven. Maar dat is het dan ook vaak, hè? Ja, het jaar zit erin. Dat heeft iedereen wel eens. Als je een vlieg ziet, die probeert hem plat te slaan. Laten we eerlijk zijn. Hoeft niet, maar het mag wel. Dus dat is ook een oerdrift. Je bent ik een gevaarlijk ploegie. Wat dan? Nou, we zien hem misschien gevaarlijk uit, maar we zijn hele goede jongens. Ja? Hele goede jongens, daar hebben we verkeerd niks aan. We hebben allemaal goed gehad. En waarom neem je hem er zo bij? Het is in principe trainen voor het jagen met een boog. En in Amerika mag dat. En nou ja, in Europa mag dat dus niet. Ook helemaal geen probleem. Maar in ieder geval hebben ze dit soort nou ja, wedstrijden hebben ze dan georganiseerd, zeg maar. En dan kan je toch een beetje trainen. Maar ja, ik vind als je toch zoiets gaat doen, dan moet je ook een beetje in de jacht blijven. En dan kan je wel leuk met een recurve-boog lopen en in een paars en een oranje shirtje. En waarschijnlijk voor de veiligheid, maar wij vinden gewoon van, ja, het hoort een beetje bij. Ja. Net als andere mensen traditioneel kleding aan hebben, doen wij dat op deze manier. Het heeft iets met de VDU te maken, hoor. Alles komt weer terug. Ja? Ja, volgens mij wel. Ja. Beetje Robertje op Jatje Ik ben Bos. nog 60 jaar. Ik denk bij mezelf, ja, maar ik laat me helemaal mesleven, maar ik vind het geweldig. Ja, dus, ja, heerlijk. En Jolieke, ik wil een beetje op Hannibal van die E-team. Ja. Daarom is het voor de hergeneraal. Maar ik ben hier op de generaal van deze man, hoor. Ja? Deze man niet op precies wat ik zeg. Ja. Dus, maar het komt allemaal goed vandaag. Hij rookt niet meer, dat is jammer. Ja. Ik geef een goed voorbeeld. Nee. Goeie. Wat ben je helemaal dan? Perry. Wij doen altijd een beetje nog eten geven een slag om. Aha. Wat mooi waar is, hè? Met wat droeg wezen. En altijd together? Ja. 65-plussers, hè? Dan hebben we tijd. Juist. En we hebben dan nooit? Nou. Nergens. Nergens? Nee, het waar. Alle keer nice, hè? Nee, ik ben de hele dag together, dan ben je eens een keer uitpraten. Ja. Of je hebt het door de boeren, nou, die in het land bezig binnen. Nou. Ik heb hier bij een leerbedrijf gewerkt.
En de laatste 20 jaar heb ik op Schiphol gewerkt, een groenvoorziening. Oh. Ja. Elke dag heen en weer. Hij zit echt groen op Schiphol? Ja, Ja, daarom heel soort. Heel soort. Waarom? Ja, Ja. ja, nee, dat meen je. Met de onderhouden worden. Meen je? En heb je emmen, snoeien en... Maar dan stond jou tussen de vliegtuigen die dan de elkaar... Nee, daar mogen we net komen. En dan ging je mooi de hele dag in les van hem. Nee, lekker. Nee. Dat is ja, maar 's winters zie je er altijd 3 maanden tussen. Oh. Ja, dan hoeven ze daar niet heen, want dan valt er niks mee in. No? Nee. En dan weer 3 maanden tussen. Maar ja, dan hier is het altijd weer, nou, maar hard aan mijn gangen ze weer. Maar ja, nu zit er helemaal tussen. Ja. En hoe is dat? Hoe maak je dat dan helemaal hem? Nou, het lukt wel. Zo nou ja. dan wat ruzie. En wat woorden. En, Ja, je wat backvechten dat jij erbij, nou. En waar gaat het dan over? Nou ja, hij is de Van kok. alles. Je bent een pittig stijl, jij ik wel. Nou, Nee. je Valt moet wel mooi. geven en nemen, hè? Als ik me verveel, begin ik mijn vriendin altijd wat te pesten. Nee, wat? Maar ja, maar doe je hem dan net? Nee, dit is een lang handje. Wij Hij is net pesten zo jong meer als jij. Nee, maar... Ja, Ik ben wel meer dan 44 jaar trouwd, jong. dat- Ja, dan gaat er wel ouder, dat pest. ja. Wat mooi. Beetje backvechten zo nou en dan, voor de rest niks. Dat valt wel mooi. Ja. Maar hij heeft nog wat meer, nee, hij heeft nog wat meer weten, want we zijn nog even er weer uit. Oh, nou, ik ging dan die kamer op. Ja? Nou. Nou, succes verder. Ja, bedankt. Hoi. Nou, hoi. Hoi.